Een van de meesten die het inspreken zal is Marijke Westerhof. Ze is mem van 2 queer band die het net altijd accepteren worden. Vieze flikker, dat soort teksten. Dat doet wel wat met die band. Hè? En ik op squallen, nijroppen en uitskellen. Dus dat doet me wel heel volle pijn. Te jaren met Tineke Admiraal, mem van een lesbische jonge vrouw, Kit Westerhof impeteert met deputaire Femke Wiersma hoe de rol van de provincie. Het is net alleen nog de gemeenten en de instanties, zoals het COC of Toomba, die een taak hebben. De provincie had ook een grote uitstrieling en als zij zo nonchalant en achterleers ermee omgaan, dat had ook een verkeerde uitwerking, vind ik. Als je een provincie wezen wil, werd iedereen welkom is. En ik een onzwoegende werking had voor oren mensen, dan vind ik dat onbestaanbaar. Ik begrijp het net. Nee. Sipke Jan Bousema viert bodactie van meer acceptatie van de mierskip en een actief Rijnbogenbeleid. Als je daarom werkt, als je er meer op praat, dan komt er vaak ook meer begrip. En dan vielen mensen die tot de Rijnbogengemeenschap behoren, ook meer vrijheid om zichzelf te uiten. En toch dit samen om tapijt te scoren, dat is een soort signaal van nou lid maar, het hoeft net, het is net nodig. Dat is fijn, dat is net goed, dat is voor u allen net goed. Dus we gaan een paar vriendelijke, liefdevolle acties. We zullen aanwezig zijn bij de commissievergadering. En we gaan een opiniestik en dat is al ondertekend door meer dan 150 grote organisaties in Friesland. Dus ik hoop dat ze dat uiteindelijk gewoon meestal al een stiepje willen. Ja, daar gaat het toch om. U zelfs wezen, in alle kleuren. Het peteer met deputaire Wiersma wie achter sletten dwarren. Maar nooit de tijd binnen de vrouwen op Tijn. Ik kon dus verhaal kwijt, er wie alle tijd voor u. Dus dat weer een goed gevoel hebben daarover. Ze hebben u serieus naam en nou is het de beslissing aan de politiek.